Het niveauverschil in het peloton is vandaag groot. Clubrensters die het opnemen tegen wereldtoppers zoals bijvoorbeeld Ellen van Dijk en Amy Pieters, de winnares van de grote ronde van Drenthe van vorig jaar. En als je daar dan windkracht 5 bij optelt, dan weet je dat het kaf vroeg van het koren gescheiden gaat worden. En na 60 kilometer draaien we voor het eerst de VAM op met een kopgroep van 13 vrouwen. En al na 30 kilometer waren ze weg en het zijn niet de minste. 3 Nederlandse vrouwen daarbij, Amy Pieters, we zien Ellen van Dijk en Evi Kuipers. En dan zien we hier in de afdaling Jolien Doren, de Belgische. Ze won in 2015 de Ronde van Drenthe en gaat hard onderuit. En ook Lepisto uit Finland is erbij. Maar Doren heeft echt pijn en wordt later afgevoerd met een sleutelbeenbreuk, is het verhaal. Lepisto kan gewoon door en dan zien we dat er nog maar 8 vrouwen van voren over zijn. De wind heeft zijn tol geëist. 2 vrouwen van Canyon SRAM Racing, Alexis Ryan, de winnares van vorig jaar in Dwingelo, en zij heeft Lisa Klein bij zich. En Ella van Dijk van Trek Segafredo heeft ook de Française Audrey Cordon-Rago mee van voren. Verder zijn het allemaal eenlingen. We gaan voor de tweede keer dus de VAM op. Met ook Amy Pieters, zij is erbij. Winnares dus van vorig jaar van de Ronde van Drenthe. Evi Kuipers, landgenoten. En Gracie Elvin uit Australië is erbij. En uit Italië Marta Bastianelli. En we hebben daarachter nog maar 28 vrouwen in koers. De rest is allemaal uitgestapt. En met nog 10 kilometer te gaan gaat het ook gebeuren in de kopgroep. Audrey Cordon-Rago, de Française. Zij rijdt als eerste weg en krijgt ook de ruimte van die kopgroep. 29 jaar oud is ze. In de kleuren van Trek Segafredo. Ploeggenoten van Ellen van Dijk. Die zou dit ook goed kunnen als toptijdrijdster. Maar het is Vive la France in Dwingelo. Audrey Cordon-Rago. Zij wint de Drentse 8 van Westerveld. En de tweede plek gaat hier in de sprint naar Amy Pieters. Marta Bastianelli uit Italië. Zij wordt derde. Maar dit is de gelukkige winnares van de Drentse 8 van Dwingelo.